12, 50 meter rugslag. Uitslag van item nummer 38, Dokters onder 11, rugslag 50 meter. In die derde plek, Janneke Sappelberg. In die tweede plek, Marizel Ferreira. En in die eerste plek met de tijd van 43:39, Seuns onder 12. In die derde, het is rugslag 50 meter. In die derde plek, Neil Delpoort. In die tweede plek Aldrich van der Merwe. En in die eerste plek met een tijd van 38,89 secondes. En dat is ook een nieuwe record weer, Igna Ferreira.